De Voedselbank Dantumadiel verhuist het letter dit jaar naar het gemeentehuis in Damwoudt. Van de morgen tekenen het bestuur van de Voedselbank en wethouder Romy Kempenaar het huurcontract. De Voedselbank komt in de oude bibliotheek. En voor de vrijwilligers is dat een boppenslag. Meer ruimte, het is lichter, het is moderner. We kunnen de voedselveiligheid hier beter garanderen. We hebben hier uiteindelijk de mogelijkheid dat de kleine en watersgoedbanken in kan. De meesten hoeven net door het gemeentehuis. Ze kunnen gewoon aan de kant waar vroeger de bibliotheek zitten. Daar kun je erin en daar kun je er echt weer uit. Op de oude locatie, aan de Lietse Lonen, hier de Voedselbank verlet van extra ruimte. De oude bibliotheek in het gemeentehuis is een mooi slag grutter. De gemeente zelfs is ook wies met de nieuwe hierders. Nou ja, dit is nou het resultaat. Dat we zijn van, kom maar in het gemeentehuis, we hadden hier ruimte. En op die manier dan kennen we uw schuldhulpverlening en uw armoedebestrijding. Die kennen we ambtelijk bij de Voedselbank plaatsen. Dan hebben we het alle jaar mooi tegen binnen. Op dit stuit maakt je meer dan 50 mensen gebruik van de Voedselbank in Dantumadiel. Wanneer het zij precies terjochten kunnen op de nieuwe locatie is nog net bekend. Jonken het nieuwe plak wil de Voedselbank ook een nieuwe formule invieren. Ook krijgen de meesten al hun producten in krat. Maar als een winkelformule heeft, dan kunnen de meesten zelf erop zeker hechten uitzieken wat ze graag meenemen willen. Nu krijgen ze echt producten, ja, daar doen ze misschien niks mee, maar ja, die zit bij hun in krat.